Hallo, ik ben Winnie van Wolken TV en wie bent u? Mijn naam is Muller en ik ben de bouwrector van het Johan de Witt Gymnasium van Dordrecht. Oké, en het gebouw wordt vernieuwd, toch? Het gebouw waar je nou voor staat wordt gerenoveerd, vernieuwd. En er is toch ook een opening van het oude gebouw eigenlijk. Wanneer is dat eigenlijk? Hangt als volgt af. Er moet eerst gebouwd gaan worden. En ik verwacht dat wij volgende maand een bouwvergunning krijgen van de gemeente Dordrecht. En dan gaan we in november bouwen. En de bouwtijd is 14 maanden. Dat betekent dus als je november nu begint en je telt 14 maanden erbij, dan kom je uit op kerstmis 2012. En dan wordt het geopend. Oké. En dat betekent dus, dan zit jij in groep 8. En dan kun je in de nieuwbouw bij de open dag in januari 2013 hier langskomen. Oké. En wat ook heel leuk is, en dat weet bijna niemand nog, achter hier waar nu vroeger de gymzaal was, komt een heel groot ei. Een ei waarin een collegezaal zit, zeg maar een leslokaal met een helling erin. En de keuken en de uitgiftebalie van de kantine. Het wordt hartstikke leuk. Het wordt een gouden ei. Dat komt erin. Dat is hartstikke leuk. Dat is een verrassing. En verder wordt het echt heel mooi. Dus eigenlijk een soort van gouden ei-lokaal. Een gouden ei-lokaal. En het schoollied van het gymnasium heet Eia. Eia is Grieks voor Halleluja. En het Eia, dus het ei noemen we ook Eia. Dus dat is prachtig. Hallo, wie bent u? Hallo, ik ben Trudy van der Bos en ik ben kunstenaar en ik woon in dit gebouw. Hoe kan het eigenlijk dat u hier woont? Want het is toch een oude school? Ja, maar op het moment wordt de school niet gebruikt als school. En hadden de mensen van de school iemand nodig die op het gebouw paste. En toen hebben ze mij gevraagd of ik dat wilde doen, samen met mijn hond Tinus. Wat vind jij van het nieuws van je nieuwe huis? Ik vind het een heel leuk huis. Dit was Kijk Mijn Wijk door Vera, Merel en Winnie. Dag!